Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert mij een bijzondere oorleding. Maar de komende uren gaan we praten over een uitvinding van 40 jaar verleden. Namelijk de CD, de compact disc. Al aan het weekend bestiert dus 40 jaar. Dit product van Sony en Philips. En wat had het dus muzikaal verloren. Het leek een beetje voor te zakken in de laatste jaren, maar ook de CD is weer op een soort van comeback-tournee. Alhoewel vinyl op dit tijd ook wel heel erg populair is. We blikken waarom op de geschiedenis van CD. En we is ik en ondergetekende en Beert Oosterhaven. Dichter, schreeuwer over muziek en ooit musicografisch meewerker van de Friese Academie. Een hele moeilijk vol. Ik zit gewoon lekkere muziekliefhebber en hier die er nog vertrolleerd had ik. Beert, mooi dat je er bent. Welkom. Ja, fijn jongen, dat ik er even ben. We beginnen de geschiedenis van de CD terug. Dat is de reden dat we met ABBA en The Visitors hieperen. Want officieel wie de eerste release met een oorstuk muziek. Maar ABBA wie de eerste die op zijn skiefje stier, hè? Ja, als je ABBA wie eigenlijk een soort van marketingstikje voor de collega-maatschappijen van Philips. Philips is eigenlijk de uitvinder van de compact disc. En die moest je oormaatschappijen maken, ik de platenmaatschappijen maken. Zo, nou, dit is nou de kwaliteit die ik we bereiken. En toen hij ze wakker aan het testen geweest, want de eerste CD van de vrouw, die werd op 17 augustus 1979 presenteren terug het Philips onderdeel Polygram. En dat wie in Langenhagen in Duitsland. Daar is de zaak geweest ontwikkelen. En toen had het nog een periode door voordat ze alle novices in de muziekindustrie dezelfde kant uitsteen hingen. En dat ze dus op 1 oktober 1992, dus 40 jaar geleden, officieel de eerste compact disc release konden. En dat wie Willem, van een LP, een LP uit 1978 van Billy Joel. 52nd Street. Dus die LP die we nog analoog opnam, analoog mixed en ik analoog masteren. Dus dat we een zogenaamde ADD CD. En later moest dat vanzelf al weer digitaal. En daar kom ik dadelijk nog eventjes op. Maar Billy Joel, dat wie 52nd Street, die werd heel bekend, dus die werd verkocht. En dat weer de allereerste officiële compact disc die als in langspeeld waren op een merk kwam. We doen in de geschiedenis van de compact disc dus, omdat hij dus 40 jaar besteedt. Straks keer ik naar de Friese Link, zie ik je natuurlijk wel. Intussen ben er een heel soort cd's hier uit deze provincie uitgebracht. Straks komen we uit bij Friese cd's. En we hebben er net voor niks bij ABBA, want de eerste, het proefexemplaar, daar stier hun muziek op. Beert, maar dat is ook echt wel weer opmerkelijk, want we leven eens even naar wat anekdotes gaan. Ik weet net als je al die paraat had, maar de lengte van de CD moest minstens zo volle tijd bevatten. Zou we de redenering van de baas van Sony om een muziekstuk van Beethoven. Een van de symfonieën van Beethoven, ik geloof dat de Sander weer de baas van Sony die woer en in oorlog met Philips van die soort de qua lengte helemaal opmaken. Dus dat soort ongeveer om 70 minuten in zitten. Nou, en dat was ik de lengte van de CD. Maar het curieus is dat stuk pas later op CD zetten is dat die is. ABBA weer eerst als proefexemplaar. En we draaien nog Billy Joel als eerste commerciële. Ja. Maar die verzelde ik net in sinecure om zo'n groot symfonieorkest. En Beethoven's symfonie, en die ben heel breed bezet verzeld. Om dat al je goed digitaal op te nemen. Dus daar moest in die begintijd nog geweldig mee experimenteerd worden. En een popgroep, dan heeft sowieso volle minder instrumenten. Dus dat was deze verloren. Maar om dat verslaan te krijgen, dat het ik in de klassieke zin goed, dat moest deze al uitproberen weer in die jaren van 1979 af. En hoe doen we dat nou? En dan is misschien zo, waarom moest
die compact disc ontwikkeld worden. Nou ja, dat is een hele mooi verhaal vanzelfs. Onder een van de 70 jaren van de 20e eeuw toen sloeg de van vinyl maken langspeelplaat, de LP van Master op, als looddrager van muziek. En onderwielers wien in de 70 jaren ik die cassettebandjes in de zwangerrekken. Dat wie ik trouwens een uitvinding van een Philips ingenieur. Maar die beide looddragers, daar wie in wijze wat op zien. Want die cassettebandjes die kon verkleven, dus die kost een keer wat draaien, maar die kon ik stikken gaan en alles en zo. Daar weet ik alles van. Ja, dus dat wie net helemaal 100% bedroog zeker. En de LP, die hier als manco, dat als er wat smarig wie of er kwamen beskedigingen op, ja, dan hield het als dat ding opzettest. En meestal maar een fijn veldje in de eren, die erger had daaraan. En boven dat kost maar een stuk of side nummer op een kant hebben. En die kant moesten dan ik alle keren weer draaien. Dus dat wie in wijze een beetje onhandig. En toen kwamen ze erop het idee van, als het nou al digitaal is, als dat op hele oren techniek daar past, kies het dan ik op een schriftje zetten. En dat was uiteindelijk de compact disc. En ik weet nog wel hoe die eerste compact disc in de winter van 1982, toen het officieel haast naar buiten gebracht werd, zo hoe die presenteren was. En dat was die in het programma Koning Klant, misschien dat je nog wel bekend, van de Tros. Van de Tros weer dat, ja. En de presentator van dat programma, Wim Bosboom. Oh, Bosboom, Bembo. Ja. Hier stikken wel een Bembo, maar die zit nevens mij bij, die zit bij het journaal. En Wim Bosboom, die doet al echt een corrivee van de Tros. Hij is beer van een kerel. Ja, hij wie bij de Varen begon, maar hij wil letter naar de Tros opschoot. Beer weer vooral. Ja, dat is. Maar ik weet het nog de duiven juster. En hij hier doet in dat programma kwam hij mooi een nijtje, namelijk dat de firma Philips die bracht een vervanger van de LP op een merk en die zouden die produceren worden. En die wie volle beter qua broeders als de LP. En dat demonstreerde hij terug op zijn kolberken. Zoals je deed hen wet rosten en dat een keer op grond te smitten. En dan kon je nou weer de muziek zonder probleem weer. Nou, dat was dus het grote voordeel van de CD, de compact disc, boven de LP. En doet dat Skiefke in 1982 een keer introduceren weer. Toen ging het heel hard, want toen begon Philips ondertussen afspraken maken met Sony en met Toshiba en met orenfabrikanten. En die begonnen ook al die CD-spelers te bouwen. En dan zou je misschien vragen, wanneer ik stond in de eerste CD-speler? Dat moet hij inderdaad vragen. Ja. Wat wie de eerste? Ik zit je vertellen, ik kreeg mijn eerste CD-speler in 1984 op mijn Jedi. En dat was heel bijzonder, want Auke en ik gingen door correct dat boerenspultje onder de riep kocht. En wij waren zo eerder als luizen. Wij hadden net een cent meer op een mailers. Alleen nog 500 goenen hingen wij op een rekken te staan. En ik kreeg op mijn Jedi van Auke voor 499 goenen een CD-speler van het merk Kenwood. En ik denk, nu ben we helemaal een reep zijn, wat de cent nog belangrijk. Maar ook hier er het volste vertrouwen in dat ik dat denk wel waarom vertien zo terug mijn schrogen op muziek. En zo is dat ik ging. En ik heb zo'n tijd heb ik de wereld aan cd's bespreid. Eerst van Frieske Vrij en later van hier en Ensaf en Orenblijden. Dus dat ding heeft hem door geweldig waarom verzinnen. Maar wat wie de eerste cd die zien dat slaat je trust? Ik weet het haast niet eens. Het zal een besprek-exemplaar geweest hebben, denk ik. Zie je er geen cd bij komt? Deze hier er geen cd's bij komt. Dus ik denk wel dat ik de eerste cd's van Dire Straits al hier, want dat kunnen we ook wel naar kijken. Ik denk niet dat Love Over Gold in 1982, dat ik haast de eerste wie die ik doe kreeg. En dat die Love Over Gold, dat stiet ik op een periode later, dan ben we dus 84. Eerst moet dat op gang komen, de hele ontwikkeling van deze date met hoe er uitzet worden en zo. En Philips die doet er zelfs ik een mooi, die in 1984 dan brengt hij een CD uit. Die heet Philips Compact Disc Presents Shout, The Sound of Compact Disc. Dus dat is juist in dat ze zelf nog reclame maken voor haar eigen uitvinding.
En op die cd, daar staan dan alleen nummers van Tears for Fears, Big Country, Rush, Bon Jovi en de grote, zeg maar de grote reclameobjecten van Philips voor de cd. En dat wie een Mark Knopfler en die zijn band Dire Straits. Uit 1982, het introductie van de cd staat op die cd van Philips het nummer Love Over Gold van Dire Straits. En om de dynamiek die in het nummer zit, wil ik daar nog even een stukje van jaren laten. Mooi nummer, Love Over Gold, Dire Straits, jaren 80. Maar heel bekend dat mijn eerste cd wie deze. Serieus? Ja, ja. heel wat sparren. En een mooie stereo-tour. Ja. Dat wie wel een flesje ding. Trouwens, echt van Philips. De uitvinder natuurlijk ook van de compact disc. Ja. Together met Sony uiteindelijk. Ja. Het wordt grut, maken ha. Philips had natuurlijk aardige les leerd mij dat hele VHS gebeuren. Dus die dachten we moeten het toch vooral heel breed oppakken. Ja. Intussen is de cd een van de lootsdragers naast vinyl en cassette. Al ben we natuurlijk voor het grootste pad streamen zien we. Dus de een stap verder in die hele digitalisering. We willen nog even de Dire Straits beter maar daar blikken we weer om op die 40-jaar CD. Want ik ha heel lang toch dat dit werkelijk het allereerste van de Dire Straits op CD wie, maar dat is dus net zo. Nou ja, het is wel. wel. Als je dit stier in 1984 op die sample CD, Shout van Philips, werd Philips bekend met maatje voor van jongen, dit soort prachtige dingen kind op die CD staan. Ja, dit maar is de Dire kwaliteit. Straits zelf. Ja, en Dire Straits zelf. Love Over Gold, wie een plaat uit 1992. Dus het jaar van de introductie van de CD. Door wie Philips er al bij belutsen. Maar 3 jaar later, in 1984, toen kwam de hele grote doorbraak van de CD. En dat wie ik weer mooi een Dire Straits album, namelijk Brother in Arms. En waarom weer dat Brothers in Arms? En waarom weer dat nou de doorbraak? In hetzelfde snoer rond op de ontwikkeling van MTV, Music Television. Daar kreeg dus bij, die muziek kreeg overal filmpjes bij. En daar zit de jeugd die massaal naar te zien. En daar winnen dus prachtige clipjes bij. Hè? Onder andere van Brother in Arms, dat titelnummer en zo wat. En ik weet dat we een soort van hele mooie tekenfilm weer ervan maken. Dat weer echt heel indrukwekkend. Nou ja, en op die combinatie van de ultieme loodkwaliteit, want Brothers in Arms weer de eerste DDD, dus digitaal opname, digitaal mixed en digitaal master. Ultieme loodskwaliteit en dat weer zo het zoekend. Daarmee weer de terugbraak van de CD als looddrager aan feit. En voor elke die wil op CD. En alles wat nog analoog weer, wat nog van LP opgenomen weer, dat moest ik al hier op CD zetten worden. Dus de platenwinkels in die tijd, hè, zoals hier Ljouw het Poort en zo wat in, en neem ze al in op. Van de Akker hier. En van de Akker en zo, ja. Bij Van de Akker staan 3 man en staan daar in dat liedse winkeltje. Zo vallen vragen weer naar CD's. He, maar dat elke keer die wil zijn vinylcollectie vervangen terug CD, door die betere kwaliteit van de CD. En boven dat, die CD die hier, en die had ik wat makkelijk. Hier kende ik programma's gezien van die en die noemen ze wel een keer en zo wat in. Je kende, en er binnen volle meer mogelijkheden mee. Die een LP dus net hier. En boven dat, hij is vol dwarsamer, hij bloot vol langer goed. Nou, dat weer dus de intocht van de CD mondiaal. En dan gaan wij naar de intocht in Friesland aan. En in Friesland duurde dat wat langer als midden 80 jaar, zeg maar. Ja, maar dit was dat in Nederland, of even een tussenstapje nog. De allereerste CD die het uitbracht, de best of basis. Juist. Ja, want ze woonden verteld, die platenmaatschappij en Philips en zo, die woonden wel dat het succesvol was. Dus de meest verkeerpende bands van die interesseerden zich voor dat medium. Want dat was verkocht, dat woonden de fans. En dan kochten ze dus uiteraard die apparatuur die Philips maken, die cd-spelers en zo. Want anders konden die dingen net draaien. Dus ze begonnen met hele populaire bands. En in Friesland hebben wij net een grote merk. Maar we hier met 80 jaar hebben wij wel een geweldige explosie van bands. Er staan de Friese Bries. Tussen 84 en 90 werd hier een explosie van bands. En dat juist heel mooi waarom op eigenlijk de eerste echte CD die het in Friesland in de popmuziek is. En dat is de CD Frisian Airplay uit 1988.
Want een jaar daarvoor, in 1987, weer de Stichting Friesland Pop oprichten. En wat die dienen weer van op dat nieuwe medium CD de grote helden van de Friese Bries te zetten. En maar die grote helden van de Friese Bries gingen ze de vrouw in. En ik zal je even vertellen wat van bands er door opstingen. En wat voor bands er toen in de zwang waren. Nou, dat waren eigenlijk Umberto Di Bosso e Compadre, Robenschaat en Rapelscha, de Cursed Fortress, de Dokkum Locatie, Iep en de Schavers, de Visitor, Brimstone, Christ and Concrete en Angry Old Man. Nou, die staan alweer op die sampler Frisian Airplay uit 1988. En daar staan ik nog bij de band Weekend at Waikiki, de Security, Stalin Orgels, MOG, Muziekvereniging Ons Genoegen. En, dat is wel bekend, de band Rebouille. Ja. Die weer direct op die jaar. Dus daar stingen mij Dokkum Locatie, de Stalin Orgels en Rebouille. Ik al 3 Friestalige bands op die sampler. Nou, en die sampler die hebben ze, en dat is eigenlijk wel heel stoer verteld, dat die Stichting Friesland Pop zo'n guts hier, die hebben ze in juli 1988 hebben ze die presenteren, net in Friesland, maar notabene in New York op een New Music Seminar. Want daar, dat was dus echt een kwestie van Friesland en de vrouw. Het zat de Jong Friesen dat in om 1915 heen zijn. Maar dit was dus daar echt een duidelijk voorbeeld van. Nou, toen gingen wij, en dat ik ging van de eerste cd's die ik voor het Blad Frieske Vrij bespreid werd. Ik kom van 1969 al verbonden weer. Toen gingen wij dus een mooi nusje van die Frieske bands op cd in een vertreffelijke kwaliteit. Maar die opname in analoog, want wie namelijk helft van LP's. En ik sta in het geval van Rebouille van cassette nog. Ja, want wie een bestaande opname. Het weer een bestaande opname, ze weer net speciaal van CD opnam. Maar ze weer dus wel, dat ze heel goed master weer ze wel van hele kwaliteit. Nou, die CD Frisian Airplay, ja, die kiest nog altijd draaien. En wat weer nog het probleem daarmee, ik hier dat ding besprutsen van Frieske Vrij. En ik kies zo van ja, doe hier ik al samplers, hè? Want een arcade en meer van die labels die zetten al allerhande dingen bij elkaar op sampler-cd's. En ik zei eigenlijk hier deze Friese cd, want ik ook niet in de Friese plaat heb ik dat vrienden Frisian Airplane, die zou daarbij staan moeten, want dan wordt de Friese pop pas echt promoten. En nou, dan zit ik hier met dat stukje publiceren. En toen was ik skiller terug Klaas Lond, de broer van Foppa. Klaas die zit ook in Friesland Pop. En die laai mij uit van ja, dat hiet te maken met de rugten en zo, dat ze dat al in het dwang komen en zo wat. En daarom weer deze cd for promotion only. Dus nou, ik vond dat de meeste kongens, maar ik ben heel blij dat ik hem nog helemaal te doen van echt werkelijk wie willen met een van de mooiste cd's die in de Friese popskiertnis verschijnt is. En nou ja, ik neem dan Rebouille en die Rebouille die is toen in 87, toen maakten ze haar debuut op het allereerste iPop festival. Als pauze-act, zeg je maar. Ze winnen eigenlijk niet officieel staan op een lijst van bands. Maar Rebouille die dacht ik, wij moeten jongens sluiten bij de nieuwe trend. Dus in 1969 wie Rebouille de eerste Friestalige band niet maar een cd kwam. En dat werd weer de cd Skepper van de Skepper. En in datzelfde jaar kwam ik een Engelstalige Friese band met een cd. En dat was Weekend at Waikiki. En die kwam door mij de cd Casa. En Casa Grande zelfs. Dus toen is er niet een keer begonnen, die Friese band die begonnen over te gaan van LP naar CD. Nou ja, en toen kwam het echt geweldig begonnen. Maar misschien kun je eerst even hartje naar het noemen van Rebouille. Dat heet dan Vreemdeling. Trein uit het spoor, trein uit het spoor. Op je de ommetje terug die door, ik neem een enkele reis naar het onbekende. Een enkele reis naar het onbekende. Van alles wat voor mij weer, wat moet je er al stier? Zwitten, zwitten. Ik neem een enkele reis naar het onbekende. Een enkele reis naar het onbekende. Hoort ik dit met denken, hoort ik dit met denken, is moe.
op de fiets komt. Krokkels in mijn kop, krokkels in mijn kop. Ik droeg je schilletje, ik droeg je schilletje. Kom niet meer van mij witte, kom niet meer van mij witte. Ik neem een enkele reis naar het onbekende. Enkele reis naar het onbekende. Op een morgen, een trein, het spoor. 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 Met de vreemdeling, met de vreemdeling, met de vreemdeling. Uit het vierde verliezen Rebellie. Het nummer Vreemdeling van Skepper van de Skepper. Together met Frisian Airplay. Eigenlijk de eerste echte cd's. Nou ja, die ene koers net is net die Escape, maar die van Rebellie dus wel. Een mooi verhaal, want we hadden YouTube de geschiedenis van cd. 40 jaar verliezen, 1 oktober. Wie het alweer officieel. Eerste cd-spelers. Beert hier zijn eerste iets goedkoper, maar die kost nog rond de 600 goenen in die tijd. We zien nog inderdaad in de tijd van de goenen. En het liedje Gotje in die cd is precies zo groot als een Nederlands dubbeltje. Ik neem gewoon een dubbeltje van Doe. Dubbeltje van Doe. Want ik weet net hoe een dubbeltje van Nou groot is. Weet niet er nog. Wel 5 cent. Ja, wel 5 cent. Ja, ik weet het staat. Ja, ze binden nog wel de dubbeltjes, of de dubbeltjes van euro, denk ik. Ja. Tegen met Beert Oosterhaven doen we dus in de geschiedenis van deze lootsdrager. Die leven heel geen wijze. Ontzettend bepalend dat van die periode geweest is. Hè? Want met die hele digitalisering, met de digitale studio's kwam, de software. Ja. En een nog weer verdere stap in de democratisering van de popmuziek. Want elke hele gek kan thuis een complete cd opnemen. Ja, want het dat is toch meer digitalisering dan alleen de cd. Ja, want het rond op mij de ontjouwing van de computertechnologie. En daar kreeg dus ik die opnametechnologie die rond ik maar. Dus van analoog kon ik stadig gewoon nationaal oor naar digitaal. Ik weet nog wel dat ik in 97 en 98 hier bij Omroep Friesland bluesprogramma's maakte op Night de Moon. En toen spelen die discussie al van helemaal bij het Hooyer en zo en die man, Fred Stoy, van wij moeten oer naar digitaal. Toen weer is een groot part. Wij maken nog uitsturingen op die oude telefoonband, zetten we de boel op een motor en dan knipt en plakt worden. En letterlijk wordt het al digitaal. Maar om maar even te rond te gaan, ik heb nog over 98. Het wie om 1990 en nog helemaal net zien de kuur om een cd te maken. En dat kist ik uit het volgende verhaal wat ik nog vertellen wil aanleiden. In 1989 toen zie het Bartler Santema, die zit als student op een Hegeschool Larenstein in de agrarische Hegeschool Larenstein in Deventer in het Fries. En hij zit in het afstuderen nog. En hij wie ik slaggitarist in een bandje van die tijd, Hit the Bottom. En hij dacht ook die combinatie nooit maatje kent.
van hoe breng je jou een cd te staan. Hij hier trouwens in spelen hier er al contacten in dat Friese muzikantenverhaaltje van het beeld en Noordelijk Friesland en zo wat heen. En dus hij stelt voor om zijn afstudeerdocent van zal ik een cd te staan brengen. En, want daar je heel wat daar verzeld. Dus hij aan de gang. Hij kwam van Wiedgaard. En hij dacht, hoe maak je dat nou doen? Wat moest je dus doen om zo'n stand te brengen? Moest de bands interesseren? Moest de boel opnemen? Moest de boel mixen en masteren? Maar er moet een boekje bij, een cd-inlay nemen ze dat doen. Wij zullen zeggen een inlees. En moest die cd sprintje laten. En als er dan niet een keer heeft, dan moet de marketing ik nog, want moest ik wel kwijt. Nou, dat hele concept hier hij dus vallen. En dan kreeg er een go op hem, samen te zeggen, van zijn docent. En hij redde dat al hierop om dat vallen te krijgen. En in de winter van 1990 doen we het lang omlet aan de marketingkant. Dus hoe breng ik dat spel nou onder de mensen? En ik weet nog clear, het wie op een 19 juni in de winter van 1990 onder Studio Sport. En toen reed bij ons een hele oude Hanomag-bus, zo'n oude bestelbus, die reed bij ons het hier op. En daar kwam Bartla Santema uit. En Bartla die kwam daaruit met een bespreekexemplaar van Friesken Vrij, werd ik door verschreeuwd, van zijn cd Butterbread and Green Cheese. De weergader in het Engels van butterbread en green cheese. Nou, op dat prachtige album wat ik van hem kreeg, wie in de maand maar juist 21 nummers die van respectievelijk de bands Storing, de Pieter Wilkes Band, Wild Moments en Bartla zijn eigen groep Hit the Bottom. En laat eens nou eerst maar eens even jaren naar die laatste band, Hit the Bottom, dat Bartla de slaggitarist in wie, maar het nummer Things Get Better. You can bring joy like I never had. I'm gonna be right near as long as I can. That's why things get better, baby, when I'm with you. Things get better, baby, when I'm with you. I can be lonely, but you can be found.
Things Get Better van de band Hit the Bottom. Stiert op de cd Butter Bread and Green Cheese. Prachtig mooi hoe ze dat oplosten uit 1990. Een mooi initiatief dus. En ik hier voor de eerste echte cd's die uitkwamen is in Friesland. Je had krijgt het verhaal alleen weer van Beert Oosterhaven. Met hem nemen we de geschiedenis van deze loodsdrager terug in deze special rondom de compact disc. Zo jitte dat ding uitwissel dus van Philips. En uiteindelijk ook van Sony. Die had in ieder geval helemaal grut maken. Ja, ik ben er toch even in. Het is de Beatles of de Stones. Of gereformeerd of hervormd. Beert of wist de Klaarklutten versus Woordpieken. Ja. Digitaal, vinyl versus de cd. In welk kamp zie je toe of zes toe? Ik zit die vertellen, Willem. Ik heb een fijn veldje in de heren. En ik heb nooit een fan geweest van de LP. Net. En ik zit die vertellen, ik heb daar eventjes een foto gemaild uit 1972, of app van 1972 van mij als DJ in La Sauce in Hitsem. La Sauce, dat wie een onbewembe verklare wente. Dit wij op een stuit kregen hebben als Hitsemer jonge ruim. Zie die in stream en niks zien, maar die schijt in bouwbedrijf, dus die hingen nog hispels en die lijnen wij ongeveer daarheen. Door in de stream. En toen hebben we een trijmans management ingesteld. Mijn broer, die 5, 6 jaar ouder, die economische directeur. Zijn maat, Carl Vieter, wie technisch directeur. Dus die bouwde de hele roodinstallatie op. En ik wie artistiek directeur, dus ik zorgde voor de muziek en zo. Nou, zagen wij daar een jongerencentrum dat van alles draaide en zo. En ik wie DJ. En ik draaide daar LP's, ik draaide daar singeltjes. Wat in die tijd in de zwang weer. Maar dan gingen ze nou een glaasje bier door zo'n singeltje heen. Of er zit iemand zijn klauwen op. En dan heeft er al je tikken en zo. En zijn LP hele steken. Ja. En dat, van dat stuit dacht ik altijd af van... Jongens, dit is een verlegene boel. Dus ik weer verskorrend blij dat die cd er kwam. Want ik koest dus heel makkelijk de dingen maar programmeren. Hier is het altijd hele kwaliteit. En het format wie krijgt zich dat er nog een boekje in koer. Dus ik heb altijd in het kamp zitten, doet dat er in één keer weer van 82 te houden, het kamp van de CD. En ik heb nooit een fan geweest van de LP. Ik heb nog een hele soort LP's en ik heb soms. Ik heb alles in één keer een hele soort voordien. Toen dacht ik van het wordt hem niet meer, maar ondertussen ik heb nog wel een paar 100 zingen in elk geval. Ik uit die tijd, dat is een hele soort hierst. Maar ik snel draaien en ik heb een goede draaitafel van Technics en denk ik heb toch die tikken, ik vind het, en ik heb die stofkus en zo, weet je toch? Dus ik ben net een fan van de LP. Ik zal niet een LP geven, of het maar niet wezen die het, in de tijd maar de platen van Shaky Sam, die wien doe nog net op CD, ja dan mag ze wel hebben, want dat is net zo. Ben ik collectors item. Ben ik collectors item. Dat is een mooi zo'n grote LP met een mooie inlay haast. Ja, nou ja, dat is meer een hebben ding. Dat is meer een hebben dingetje. Het bloot behind. Ik ga eerst nog weer even Dedicated to the Blues draait van Shaky Sam. Die is nog net op CD. En dan zit dus toch maar die PR-nummers die erop zitten. En dan zit er weer dan komt Klaas van Bulman een pracht van een moeiharmonica solo. En dan zit er weer een in. Ik ken er net op. Maar even hoeveel cd's hast u dan ongeveer? Duizenden. Want ik ben toen de CDK ben ik begonnen te kepen. En van jaren 80 ben ik begonnen te scrollen erover. En omdat ik een cd speelde, kreeg ik alles. Dus ik heb alles wat van die tijd al in de popmuziek en in de folkmuziek on cd's verschijnt, heb ik gekregen om te bespreken van Frieske Vrij. En ik ben dan ook nog zo dat ik een soort van sammelaar ben. Dus altijd, ik denk net en ik vind het wel gewoon, dan schaaf ik naar weer. Dus ik heb ze net teld. Het gaat van deze uitsturen misschien dat waarmaten. Maar ik heb in mijn carrière, als ik me steeds als scroller muziek heb, honderden en honderden cd's alleen uit Friesland en net Friestalig. Maar ik dus in oortaal als het Fries. Maar alleen dat ze wel een rekvlak met Friesland hebben. Heb ik besprutsen. Nou, die heb ik al bewaren. Ja, wat is het intussen bekend hoe lang die dingen meegaan? Ik bedoel, wanneer vallen
de nultjes en eentjes van die skival bewijs voor Nou, bij mij is het nog nooit bad van 82. Ik ken alles nog Ik draaien. ben 34. Ja, het zou wat best zijn. Ja, Zou we wat zitten best. van het 40-jarige Ja, maar dit is jubileum van het CD, maar Ja, ik ja. ging dus toen per je daarna, Ja. dus rek is 34 jaar. Ja, nou, ik hier cd's bij me van 84. Oh, dus die ben alle nog perfect te draaien. Het is perfect programmeren, dat markeert helemaal niet hoor. Als maar een knappe speakers had, daar komt het natuurlijk ook wel op. Ja. En ik heb ook wel zien, dat doet we vakantie weer in de Vogezen. En zo wat heen dat ze daar in de Wijngaarden hongen. Nou, het zijn de vogels en zo kist ik maar muziek omgaan. Maar Ja, en nog af en toe de compactdisc en de levensduur. Ja. Maar ben je toen intussen een streamer worden? Of? ik stream alleen nog altijd dingen dat ik zaak ben. Ook echt even wat zin met en ook een computer om heb. Want ik heb jongens dat ik thuis zit en ik wil jongens naar even zien een borrel en mooie muziek harken. Dan word ik het uit met hi-fi installatie. Fjouwe boxen, prachtig, mooi centreerd zeg maar. Was het nog net Daar word ik gewoon het op internet en Spotify? Nee, ik heb dat bood mij te behiepelijk, zeg maar. Ik in die zin, ik ga liever een schilderij als een foto. Dus ik heb liever een cd als een stream, zeg maar. De compactdisc. Waar had ze net? Het grappige is dat het al die waarin er weer helling komt in. De cassette is ik weer een beetje een opleving bezig. Ja. Maar dat is van meer van Ja. hipsters, had ik Ja. het idee. Ja. De LP is serieus hoe het erom komt. Ja, want vorige week is er in Grauw, volgens mij weer ging een item op een rij dat er in Grauw weer een jong Frommers van 20 hier een LP-winkeltje hier hebben het. Ja, ja. Nou ja, dat zei het wel wat van. Zo zei ik van al uit mijn cirkel die keep ik weer LP's. Nou ja. Ja. Maar Dus- de CD heeft weer wat, hè? Ja, de CD is al 2 jaar lang is die een soort van comeback gaan. En het curieuze is, ik weet nog, ik vaak bij het nog lees, die Engelstalige vlaggen, zoals John Cut en Mojo en dat soort dingen. Daar zit, en soms nog zitten er al cd's bij. Dus die worden daar nog mooi leveren. Wilt in Nederlandse vaak blijven, al lang geen cd's meer mooi leveren. Wij zijn hier in Nederland altijd de eerste die de boel dan weer voortdoen. Die in de eerste de LP voort. Barbaren. Ja, maar in Oorland daar is de CD nog heel wat in de zwang. En als die wat het segment van de klassieke muziek is, wij hebben hier een, hoe heet het hier, de Zuidergrechtwal, daar zitten Brilliant Classics nog altijd, die heel groot zijn in de klassieke muziek. Al je CD. Al hierop zitten we al hier op CD uitbracht. Old school, neem je dat. Ja, nee, maar die hebben zelfs een ouder publiek van mensen die te verzitten gaan om een mooie CD te En die wilden dat haken. ding in de kost hebben. En die wordt wat in de kast. En maar dat kind dus nou ik bij de jonge Reis te wezen, als die eigen identiteit uit weer was, dan moest net zeker wat voor stream heb ik ergens op internet staan. Hè? Maar wat heb ik in de kast staan als CD? Dat is mijn identiteit. Ja. Dan is het zien. Wat bij die kids nog ook een mooie boekenkost bij komt. Ja. Dat stond helemaal mooi bij. Daar gaan we het nog horen. We beginnen al starten zo naar het eind van die verhalen eigenlijk over de compact disc. Ja, vertel het maar. Ja, nou ja, we gaan krijgt Hit the Bottom hin en Bartels Santema die zei ik van wat hij doen wil we dus een plaat uitbrengen met al je bands in Friesland, niet in Friesland zelf, maar ik buiten Friesland bekend wie om haar energieke optredens op tuinfeesten, dwarpsmerken, popconcerten en het spelen in dwarpscafés. Dat werd dus in de jaren 90. Die bands die wilden ze nog eens een keer samen en dat had hij dus doen en daar is hij van studeren. Nou, toen na 1990 dan krijg je werkelijk weer, ik neem dat een explosie van cd's. Want elk radiostation, Omroep Friesland voorop, wil zijn eigen wat ze draaien of wat ze zelfs opnemen, op eigen cd uitzetten. Maar dat had ik voor al je popstichtingen en zo wat heen. En dat had ik voor alle handen die concerten organiseren, als iPop. En al die vrienden, kom ik maar haar eigen cd. Nou, dan krijg je dus echt echt een explosie, een tsunami van cd's. Nou, daar wil ik nog eventjes een peer van ontippen. En dan wil ik beginnen met iemand die de louter beatbands en de louter popgroepen uit de 60er en begin 70 jaren weer oud. En dat is Back to 65, 75. Ik uit 1992. Nou ja, dat is een collectors item en daar staan de prachtige bands op, zoals Unbeatable en zo. Daar kun je misschien nog wat van jaren laten. Maar het was een productie van de lokale omroep Mercurius, de Hestwer, een radioomroep. In een maand een Universe productie van Robert van Seijen. En dat heet Back to 65, 75, want de bedoeling weer vanzelf, dan ben ik een Back to
75, 85 en et cetera. ja, te maken. Dat is die hele popcultuur op zo'n manier coverkoer. Maar bij mij weten is nooit verder komen als die in de plaat. En daarmee is dat ik een geweldige collectors item. En daar zit bijgelijk ik op de Unbeatable met het nummer Changing Times. Every day I do the same, working, eating, sleeping. But there was a time before we did nothing but dreaming. The time we spent the whole day long, kissing, walking, talking. But the time they changed their ways, and only lonely walking. I'm thinking of the days my heart was full of joy and crying all the time. You were my little toy. Omroep Friesland neemt de gig aan. Dat is dan, Omroep Friesland die krijgt in begin in de 90 jaar krijgt hij de voeten stevig onder het gat. Hij had eerst al een heleboel gekregen in de sneeuwwinter van de jaren 70 en dan was Karel Citroen, maar dan in 90 dan komt de televisie er bij. En dan krijgt Omroep Friesland die krijgt nog een sterkere positie in het Friese medialandschap als al hier. En die komt dan met een riege, die heet de beste van Omroep Friesland. Nou, daar komen ik neem mij een stuk of jou van uit. Nou, een van de mooie nummers die erop staat, dat is een tekst van Tini Mulder en dat is een muziek van Anne Kalme. Beide corifeeën, Tini Mulder in de literatuur en Anne Kalme in de muziek. Neem Pius Place, neem Ierald. En in de stemmen had hij dan een prachtig nummer en dat heet dan Me soort net hoopje op te staan. Volgens mij gaat het over de Titi in Asnes, wat heen, van ramptoerist. Bouke, het zal nooit missen. Geen elk keer naar de TT. En daar zie je ze, het beste plakje. Bij de start, wel nee, wel nee. Altijd zitten ze te geren in een heiselijk scherpe bocht. Dat misschien mijn kind nooit weten, worden ze in te pletter vlucht. Piet en Bouke, oh natuurlijk. Wees je nooit een meeske kweer. Maar mocht het nou toevallig barren en rekken der een rieder deer. Ja, je kan het nooit net weten en je hoop je het beste, hè. Nou, dan konen ze hetzelfde het ongemak van dichtbij zien. Piet en Bouke. Zucht dan verder, dat binnen radiostations en dat binnen meer, ik kan haast misschien nog innemen, maar ik die het Friese Popfestival organiseren, zoals iPop, die komen dan ik. Maar simpel, iPop begon in 1992, kwam er een CD uit, iPop. En nou, daar staan de groepen die het steeds maar zo'n 1980 spelen, hè. Allemaal steken wat dingen op, zowel uit de harkzankjes heel, dus door de veemannen, de folkkant, maar ik de popkant van Brikkebeck. Nou, dat zo'n nummer als Geer maar naar huis. Mooi Jaap Lauwers nog als zanger. Dat is een prachtig nummer, een prachtig exempel van hoe die muziek van Brikkebeck klonk. Het weer net en ik ren nog op stritten. Ik hier de ballen, want ik kom mijn moppel net vergeten. Ik moest steeds denken aan het mooie wief. En wat doe je dan? Je pompt weer in het lief. Nee, ik moet wat drinken, bestel ik nou een stuk wat. Maar daarbij zei nee, want ik is er aan kapot. Geef maar een hoes. Geef maar een hoes. Oh, de kruis met drank, du hast genoeg. Geef maar een hoes, een schone blues.
Want ik weet nog lang net zet. En saboteer daar zonder drankje deze jongen net op bed. Maar in horen... En dan heeft ze in diezelfde tijd de Vereniging van Friese Volksmuzikanten, die daar al eerder in 1970 opgericht is, door Roel Stoster en Anne Kalma. Tjoch heet die. Ja. Hè? En die organiseren dan alle keer een Tjoch-festival. En dat wordt veel groter en groter. En dat is in de 90 jaar, ik heb er wel bij geweest, dan zitten ze heeft mij al in de lawaai in Drachten. Dan ben je in de 2500, soms haast 3000 man. Die kwamen allemaal op je folkmuziek al. Nou, en om boorkundig te maken wat voor soort folkmuziek had er wie in Friesland, kwamen die in 92. Ik werd maar een sampler. Die heet dan Tjoch een Proke. En daar staat maar even 19 nummers op. En ik een nummer, Friestalig notabene, van de groep Irish Toe, die wij vooral kenden van zijn Engelstalige werk en van het Leeuwarder werk. Ja, maar die hebben een prachtig nummer, Donkerlijkse Street, op die cd laten ze jaren. En dan is het eigenlijk gewoon een hele goede band dat eigenlijk weer. Hè? Zo. Dus ja. De wien is koud, de vet is zout. Het volk is het, maar het schip is oud. Er is warm op weegte van het Noordzeestrand. En we binnen Haagse bier van uw zijde. Nou ja, dat binnen dan steeds maar organisaties van festivals. Maar dan heeft ik, en dat vind ik zelf wel heel mooi, Willem, het Friegram label in de Ljouwer Breedstreden, van Frans van der Borg en consorten. Die kwam in 1994, maar ik denk wel, ik neem dus krijg Frisian Airplay, maar die kwam met een allemachtig goede sampler uit, die heet Juster, Hubert of Moors, Santjen Friese popbands. En daar staat hetzelfde nummer van mij op, wat ik van de boel is kreun, het nummer Vlecht. Maar daar staat ik een oorpraagnummer op van een man die wij op een Friese radio waar ik net vaker nog jaren kennen, en dat is Ernst Langhout. En Ernst Langhout, in die tijd, hij de rockband Big Tree. Nou, en hij staat op deze sampler, zit hij met het nummer Vilnius Jam Session. In this worn-out city where many lost their dreams, the party it was coming down East European style. Vodka, brandy, beer and wine were all passed around. Some were feeling very fine and some fell to the ground. Jam session going on and then the dance began. Sweating bodies, moving limbs, shouting, swearing laughter. People came from everywhere for the music heartbeat beating. Boiling, steaming all night long, we're all the same in here, yeah. Pretty lady came. En dan heeft we zelfs, ik neem de stichting iPop en de stichting Tjoch, die als organisators van festivals en activiteiten om Friese muziek heen, heel waarbaar in de 90 jaren. Maar heeft zelfs ik de stichting Lied 91 en dat 91, dat zei al wanneer dat die stichting opgericht is, namelijk in 1991. En van die tijd houden die alle jaren het Friese Liedjesfestival Lied. En dat was heel iets groter. Ik heb dat zelfs gewoon mooi maken, want ik heb zelfs 90 jaar 3 keer lid geweest van de jury van de Gruithoeken. En toen had Pieter de Groot mij vregen dat ik hem opvallen voor in het bestuur en als voorzitter van de haatjury. Nou, dat heb ik in ieder geval zo'n dier, dacht ik, want er moet 2006. En de Stichting Lier die vond het in 2000. Bij het zingende editie, die vonden het van belang dat al die liedwinners en ik van een paar publieksprijswinners, dat die op cd uitkwamen. Nou, Marie de Boer die doet het Marista label
En Mario die had dat te stoom gebracht. En in 2000 kwam die cd uit. En die cd weer klaar. Maar ja, moest de winnaar en de publieksprijswinnaar van de 2000 raal ik daar even op. Dus bij die grote cd is een liedjes-cd met 2 nummers. En daarvan wil ik eigenlijk de publieksprijswinnaar even herleiden. Dat is dan Fjouwerwerken van Hopen van Doenag de Jonge Femke Hoeksma met aan de piano Rodi Matthijs. Prachtnummer, eigenlijk echt een heel mooi nummer van stad. Ik vind eigenlijk dat lied nummers wijzen maar. Fjouwerwerken van Hopen. Sjuri zus en sjuri sa, vjökels van en vjökels sta, zo'n fijn beweeglijk stikje zwart. Tjene jong dit hemelon, samen voort en samen weer. Homels hier en homels daar, ik sjuri naar, want de simmer mooi. Vleermoes dolieke sa vrij, vluster handig speel en bim voorbij. Behalve die radiostations en behalve de stichtingen die het allemaal happenings organiseren en ik de platenmaatschappij Winder verzeld, ik lokaal die dwanden weer met popmuziek. En overal in Friesland binnen wel mensen die dwanden binnen met popmuziek en die het eigenlijk jaren laten willen van hoe goed dat de artiesten in haar regio of in haar plak of stad binnen. En ja, dan krijgen ze dus ook een hele riege van lokale pop-cd-samplers. En daar wil ik eigenlijk even een paar van ontippen. En de eerste is, die had ik een prachtige titel, die heet Lokaal Kabaal. En dat gaat alweer om bands uit Drachten en omjouwing. Drachten hier doe dus ik een hele, in 94 heb ik het nou over, een hele behoorlijke popscene. Ik van een paar denk ik kom wel een wij heen en zo. En Iduna weer de doel. Ik officieel misschien nog meer om Iduna heen. En daar staan een hele soort artiesten van. Of die Terry naar Warber in de zin op lokaal kabaal. En hier van de band die ik een grotere omvierming hier. Dat weer de band De Zadelroekers. En die staan daar mooi een prachtig Friestalige nummer op. Dat de toepasselijke voor de Zadelroekers al eerst toepasselijke titel Pine in de Beeligheid. Juster. Terug de Rijn. En ik wilde me alles. Behalve fijn. Ik kon die net vergeten. Nee, ik kon die net verjaan. Du bist bij mij bij. En du bist toch mijn vader. En Drenthe, daar zitten de stellingwerven vanzelf. En die stellingwerven die hebben haar eigen popcultuur. Nou, daar verscheen in 1989 een hele aardige cd van de eerste stellingwerver popcultuur. En die cd heette dan als titel Popping Up in Oost-Stellingwerf. En Cor Slostra is een bekende naam in de Friese muziek zelfs. Die droeg aan dat album bij het nummer in het Engels Arnold's House. He's a man and he's much older than me. He lives his life so mysteriously free, and I go down there every day, 'cause there I'll be. I'll take my problems, put them far away from me. There is a place that feels so close to home to me, and I go down there every day, 'cause there I'll be.
that made great impact on me. Cut in school and that's the place where I would be. Down at Arnold smoking six by his TV. Cause that's the only place. Cause that's the only place for down at Arnold's house. Down at Arnold's house. Down at Arnold's house. Down at Arnold's house. As I grew older and lost my identity. Slofstra en Arnold's House. Engelstalig dus, al komt deze cd van destijds, 1999, uit de Stellingwerven. Eerste Stellingwerven, om correct te wijzen. En dan geven we eigenlijk nog naar een oren cd, die is toen opmerkelijk vondst. Radio Centraal. Ja, want er is eerst Stellingwerf en West-Stellingwerf. En West-Stellingwerf had ik een hele popcultuur. En ter gelegenheid van de 20 jaar bestaan van Radio West-Stellingwerf Centraal uit Noordwolde. Verschijnde daar in 2001 een cd met het werk van 21 artiesten van band die live te gast was hier in het programma Radio van Verre van dat Radio Centraal. En nou ja, alle artiesten hij zei daar, dat is heel lokaal, daar vernemen wij in het Oorpad van Friesland net zo vol van. Maar daar heb ik belangrijke artiesten die daarin optreden, eigenlijk het hele Nederland, maar ik het Engeland zoals Michael Collins bijgelijks. Maar goed, nou, ik wil nog bij aansluiten nog even naar een laatste tag in. Want zoals wist Willem, de havenstad Haas aan het waard, die stiert hem erop voor dat er cultureel met de regen naar de provincie Friesland thuis stiert. Wij zijn Harlingen, wij zijn oude Zeun. En dat is ik de jaren op een cd Pop uit Harlingen uit 2001. Daar stiert net één nummer in het Fries op. Maar wel een bonustrack in het Haaser Stadfriesk. En dat is een nummer van Bouke van der Woude en zijn verste bassist Campbell Forbes. En dat wil ik eigenlijk even jaren om de eigenlijk nog hele actuele tekst. Het is vooral in op de tijd van de 90 jaren. Maar het nummer heet als titel Een paar liter bier. En ik bedank jij bij deze van 40 jaar skiernis van de cd. Het bloed een radioprogramma van minder dan een uur. Dus we moeten er echt in sneltreinvaart bij ons. Maar we hadden ik wel een mooi oersjoch kriegen van die. Beer dank daarvoor. Hoe het eigenlijk al je is mee die cd. Die nog altijd besteedt. Die nog altijd verkocht wordt. Nog altijd pers wordt. Ja, wat de toekomst dus brengt. Ik weet het net. We dachten al met de streaming. Het is gebeurd. Maar al die lootsdragers. Maar ik denk dat het toch een beetje een en verhaal wordt. Het ene stream hier. Van de oren word je een cd. En soms word je gewoon een ouderwets cassettebandje of zo'n prachtige LP. Zo dat het een beetje en is? Ik denk dat de komende tijd wordt dit ombelangrijk een en verhaal wordt. En elk het zal zijn eigen vakkaart erbij. Dank u wel. Graag gedaan. Doe maar jongens, geef je hem erbij. Dat is nog altijd het beste. Googles en bommen, het maakt je niet blij. Maar we laten ons plezier niet verpesten. Dat het meesdom met macht de vrede verstoort. Half de wereld voluit met mijnen. Dat iedereen vecht voor zijn eigen geluk. Verplicht ons nog niet weg te kwijnen. Verplicht ons nog niet weg te kwijnen. Want we zijn hier